Een geweldige Maastrichts verhaal voorlezen. Hoe de beukje dat ik geschreven heb over de Maastrichtse supporter Tim Pieters, die in Brazilië in 1998 is gestorven. En in zijn biografie heb ik opgenomen enkele verhaaltjes die hij schreef in de periode vlak na de Tweede Wereldoorlog. En dit verhaaltje is uit 1947, 26 september. Maastricht van op een heukje. Maastricht is weer een grote bazaar. Wie meer dat ze daar rondloopt, wie meer dat ze zus wat schoen is. Maar luistert goed, er zijn niet alleen dingen te zien die boven de grond staan, ook onder de grond vindt ze een stukje van Maastricht. Ik meen namelijk de Puginellenkelder. Dat is een van de amusantste plaatsjes in de stad. Weet je wat Puginellen zijn? Dat zijn geen lelijke juffrouwtjes met poppen die arm en been bewegen. En prinsen, koningen, boeren, deenders, kooplui, meerdwiever en wie weet wat voor gespeurs ze allemaal uitbeelden. In de Puginellenkelder wil ik dat allemaal vertoond. Dan ben ik op een zondagmiddag met de kleine van tante Trui gaan kijken. We gingen de trappen van de kelder af op de hoek van de Batterijstraat en de Groetegracht. Voorzichtig zag ik tegen Hareke en met stoelde ik mijn ups in mijn kop. Even, we kwamen onder en dan zag ik een bougie branden voor het beeld van Sint-Gertrudis, de patrones van de handpoppenspelers. We kregen keertjes en wilden dus nog gaan dieper om in de kelder te komen hoe de voorstelling zou worden gegeven. Ja, het was er goed vol en ik moest peersen om nog een plaatsje te vinden op een bank vlak achter een dikke madame, die jongske bij zich had met plak haar en een bleek gezicht. Ze vertelde mij op zijn Hollands dat ze met Casey naar het spul kwam kijken. En meteen ging ze weer over Casey, dat het toch zo'n slumme jong was. En dat een onderwijzer had gezegd, u moet hem door laten leren, mevrouw. Ondertussen keurde ze Casey over zijn plak horen. Casey kwam een zoer bunnetje en dus wordt nog een aangeboden. Hareke had de kans gezien om een sectie 2 in het havenduister te pakken. Ik moest mijn fatsoen houden en dat is maar eind. Daarbinnen ging een leeg uit en begon ze een grammofoon te spelen. De voorstelling zou beginnen. Ik verwenste de vogel deze veren had gegeven voor de hoed van de madame Wurmig. Ze had het zeker ook in de gaten, want ze zag, als u het niet goed ziet, moet u eens dat even zeggen. Maar ik zag dat ik gelukkig nog goede ogen had en dat ik zonder bril kon lezen en schrijven. Je hebt wat ze niet begrepen. Het stuk heette De Kist uit China en verzorgen Jan Klaas en zijn vrouw een grote hoed zit. Dan kwam de kist uit China en verzorgen een Deender, een facteur, een Chinees en een vriend van Jan Klaassen erbij te pas komen om hem uit de ambaras te helpen. Tussen de poos kregen we weer zo'n bunneke van de madame Veurus en vertellen ze weer over een Casey, die ondertussen met Hareke en een rozenkrans had geruild voor een duisje met slivelierbiesjes en een oerworm. Alles bijeen hebben we 2 uur plezier gehad. Nadat Jan Klaassen zijn vrouw had gepunt op dat alles zo prachtig was afgelopen, gingen we weer de trap op naar buiten. Daarna ben ik nog een verschillende keer terug geweest in de Puginellenkelder. Maar dan niet overdag, maar 's avonds. Als het voor de goede lui was.
Gelukkig zat dan die dikke madame niet voor mij. Al vond ik dat aan de andere kant een jammer van de zoerbunekes. Getekend de Maastrichtenaren.